Ik ben Jeroen IJssen, ik ben werkzaam bij Sintes & Gemea Real Estate & Finance en ik ben Senior Project Manager. Dit is een heel mooi project, een heel uitdagend project, omdat het een transformatie betreft van een oud kantoorpand naar 85 appartementen. Ik ben Lotte Slaghekken, ik ben projectontwikkelaar bij Koopmans en onder andere betrokken bij verschillende transformatieprojecten wat we aan het realiseren zijn. In principe is eigenlijk alleen het casco blijven staan, alle kozijnen zijn eruit gehaald. Dus eigenlijk alleen de schils blijven staan en de rest is allemaal nieuw. En we doen met Koopmans meerdere projecten, zowel als transformaties, maar ook wel nieuwbouwprojecten. In samenwerking gaat dat wat dat betreft voorspoedig eigenlijk altijd. En het is met name natuurlijk ook het bedrijf heb je, maar ook zeker de mensen die bij betrokken zijn. En met de mensen onder elkaar, daarmee kan je successen behalen. Ons transformatie totaalconcept is echt dat je van begin tot de beheer- en onderhoudsfase betrokken bent bij het transformeren. Dat je kijkt van nou, wat kunnen we het beste doen op deze plek en hoe haal je het beste rendement eigenlijk voor alle partijen. Het rendement is een heel wezenlijk onderdeel, maar uiteindelijk gaat het erom als je een goed product met elkaar wil maken, dan komt het rendement volgt vanzelf. Zoals hier, zoals in de basis, zouden de bestaande kozijnen blijven zitten. Dat we het dus toch hebben voor elkaar kunnen krijgen samen met de opdrachtgever om dan toch nieuw te doen. Omdat het juist de kwaliteit biedt nu aan dit pand wat het ook echt nodig heeft. Je kijkt lang op tekeningen en je ziet maatvoering, maar nu zie je het gewoon echt ontstaan, zullen we zeggen. En het resultaat wat je hier nu ziet, zie je dat het totaalconcept gewoon hartstikke goed werkt. En in ieder geval leidt tot mooie appartementen en dat is uiteindelijk voor ons het hogere doel. Als je hier in de zon zit, dat is echt fantastisch. Ja, dat wil eigenlijk gewoon iedereen wonen, denk ik. Ja. Als we dit tempo en deze manier van werken volhouden tot het einde, we zijn er nog niet. Maar dan verwacht ik dat ik heel voldaan en tevreden hier terugkijk. En hier als ik in Den Haag weer een keer kom, nog met veel plezier terugkijk naar deze mooie tijd.